DAB Plus scorebut van Joet is... Autoradio. En op ziek naar onze volgende winnaar komen we in de gemeente Downtumerdeel. In Venwaardenwold te verstingen. Daar gaan we. En dan ben we in de goede stritten. Pakken we de bouwradio. En rennen we weer naar de vaardoor. Ja en door, dat is een goed teken. Nou, goeiedag. Ben ik hier bij Jan Venema. Ja, helemaal. Op de VNOF samen onderdoor. Oh, blijft die aan het jongen, dat is geweldig. Ja, die in mij de actie voor een bouwradio. En ik maak je lokwezen met jou gaan doen. Ik zei dit in mijn steen en ik denk, nou, een soort zo, wij zo. Ja, het is zo. Het is gewoon echt. Ja, het is, nou, en mijn kiet eigenlijk nog, jongen, dit is... Ja, waar jou geen raak woord voor. Waar zet je hem nou aan op de eerste keer? Ja, tv nog even. Ik zal hem maar goed uitproberen hier. Dat. Ik vind het geweldig. Nou, machtig. Ik vind het geweldig. Succes ermee. Nou, En dan gaan wij weer op paard naar de Nou. Hoorn. dankjewel. Fijne Hartstikke groeten. bedankt. Ik Zo. kom maar eens bij Del, ik heb een biertje krijgen.